Welkom bij weer een nieuwe aflevering van De Geheimen van. Vandaag ga ik samen met Herm Huijs en Annie Jacobs op zoek naar het geheim van Wansum. Meneer Huijs, u weet het een en ander te vertellen over de gemeente Wansum. En u kunt mij misschien meer vertellen over het geheim van Wansum. Het geheim van Wansum is dat ze in Venray denken dat ze daar een gemeentehuis hebben. Maar Wansum heeft er ook een. Een gemeentehuis in Wansum. Een gemeentehuis in Wansum. Kunt u daar wat meer over vertellen? Jazeker. Maar dan moeten we eigenlijk een heel stuk terug in de tijd. En dan beginnen we dus in ontstaan van de gemeente in Wansum in 1800. Toen Gijsteren dus bij Wansum kwam. En toen is dus ook een nieuwe gemeente ontstaan. Het was een vrij kleine gemeente van ongeveer 348 inwoners. Heel klein. 125 mensen in Gijsteren en 243 in Wansum zelf. Nou, dat was dus een burgemeester. De eerste burgemeester was Heiligen Hogen en die had nog wel een probleem, want hij moest Frans praten. Want we zaten in die Franse tijd en hij moest dus ook al die actes in het Frans gaan opschrijven. De geboorteactes, de huwelijksactes en de overlijdensactes. Nou, en dat ging dus door tot ongeveer 1815, want toen waren de Fransen weg. En vervolgens zien we dan dat dus de gemeente ook flink gaat groeien. Want in 1835 zien we dus al een verdubbeling van het aantal inwoners. En in 1852 zien we ook de invloed van Gijsteren terugkomen. Want burgemeester van Wansum was niemand minder dan Clemens baron de Wijks de Wenne, die dus toen werd aangesteld. En vervolgens zien we dan zijn opvolger, dat is Jan Tervoren, een man uit Maashees, die dus hier burgemeester gaat worden. Dat was dus in 1880 en in 1881 werd hij niet alleen burgemeester, maar hij was dus ook gemeentesecretaris dus van de gemeente Wansum. En dat heeft hij dus tot 1989 gedaan. Want dan komt dus zijn zoon, Gerard Hubert, in de zetel. En vervolgens zien we dan dat die Gerard Hubert in een prachtige locatie terechtkomt, namelijk hier. En vervolgens zien we dan dat dat een multifunctioneel centrum is. Want zijn broer, Vic, die had hier dus een bondshotel. En dat bondshotel, dat was dus een hotel, een logement, een café. Hij had dus ook nog een winkel met allemaal kruidenierswaren. En vervolgens zien we zijn broer er ook nog bij. En die heeft dus het boerderijgedeelte. En die Gerard Hubert, die moest dus hier zitten. En daar had hij dus niet alleen zijn zetel, maar hij had ook een raadzaal en ook de gemeentesecretarie. Dus een echt multifunctioneel centrum. En je snapt wel, het was ook vrij praktisch. Want als je dus je kind ging aangeven, of je ging een huwelijk sluiten, kon je eerst naar Gerard Hubert om de formaliteiten in te vullen. En vervolgens ging je naar zijn broer om er lekker eentje te nuttigen. Ja, en dat was dus het gedeelte van dit bondshotel. En wat gebeurde er daarna? Nou, in 1908 was de functie van dat bondshotel ten einde. En naast dat bondshotel stond er een schuur. En die schuur die werd dus verbouwd tot gemeentehuis. En dat gemeentehuis heeft dus tot 1940 gestaan en ook dienst gedaan. En mooi op die voorgevel stond dus het woord raadhuis. En in 1939 werden dus alweer plannen gemaakt voor een nieuwe gemeentehuis. Is het misschien mogelijk om een kijkje te gaan nemen bij dat derde gemeentehuis? Nee, dat is helaas niet mogelijk, want dat bestaat er dus niet meer. Meneer Huijs, wat kunt u dan wel vertellen over het gebouw op de achtergrond? Nou, zoals ik al aan heb gegeven, in 1939 werd dus besloten om een nieuw gemeentehuis te bouwen. Nou, in 1940 kwam dat op deze plek te staan. En de bouw die werd dus gedaan door aannemersbedrijf Chris Reinders, die voor zo'n 18.000 gulden hier een schitterend pand neerzette met een weerszijde dus 2 dienstwoningen en een schitterend mooie trappartij. Maar de mensen uit Wansum die hebben daar niet lang van kunnen genieten. Want in 1940, toen waren de Duitsers hier en in 1944 werd dus het hele pand opgeblazen. Vervolgens zien we dus dat Wansum
eigenlijk geen gemeentehuis meer heeft. Maar dat moest toch bestuurd worden. Meerlo bood uitkomst. In het gemeentehuis van Meerlo werd dus de raadzaal omgebouwd tot noodsecretarie van Wansum. En de publieke tribune die werd omgebouwd tot een subbureau van het ministerie van Herstelwerkzaamheden. En daar hebben ze dus een tijdje gezeten, want daar moesten ze ook getrouwd worden, de geboortes aangegeven worden. Maar het vergaderen gebeurde toch in Wansum. Want in het café van Hermans, bekend hier als Mieke Jan, daar werd dus de biljarttafel gebruikt als vergadertafel. Er werd een groen laken overheen gelegd en vervolgens zaten dus de mensen letterlijk en figuurlijk achter de groene tafel. Met achter in hun rug dus die bekers van de plaatselijke voetbalvereniging. En ook de tapkast die er stond al klaar, dus wat dat betreft werd dus daar vergaderd. Dat heeft dus geduurd tot ongeveer 1950, want toen kwam een noodwoning, een grote noodwoning hier, waar hier de plaatselijke supermarkt staat, die kwam vrij. En toen trok men dus daar naartoe. En daar heeft men ook weer het besluit genomen om een nieuw gemeentehuis te bouwen, wat dus in 1954 tot stand is gekomen. En dat is dus dit gebouw? Ja, we staan hier voor het gemeentehuis van 1954. We vinden hier een pand wat ontworpen is door architect Alexander Jacobus Kropholler. Kropholler was een Amsterdammer die in 1881 dus geboren is, maar hij begon als timmerman en die heeft zichzelf opgewerkt tot architect. Hij is begonnen met in Amsterdam wat woningen dus te ontwerpen en in 1913 werd deze man katholiek. En vervolgens zien we dan ook dat hij kerken gaat ontwerpen, die dus voornamelijk in de Randstad tot stand zijn gekomen. Na een tijdje ging hij ook raadhuizen ontwerpen. En een van deze raadhuizen zien we hier staan. Ja. We vinden hier boven de deur vinden wij het oude gemeentewapen van Wansum. En we zien helaas dat het nu wit geschilderd is, dat is wel jammer. En vervolgens zien we dus ook de indeling van het gemeentehuis. Als we dus gaan kijken zien we dus dat aan de rechterkant dus die burgemeester zat. Met daarachter het archief. Hiervoor zat de gemeentesecretaris. Met daarachter dus de bureaus van de mensen die dus daar werkten. En deze mensen moesten via deze trap naar binnen toe. Als we dan onder gaan kijken, zien we dus in de kelder vinden we dus het gedeelte van openbare werken. En boven vinden wij de raadzaal, waar dus de mensen dus gingen vergaderen. Boven vinden we ook nog een gedeelte wat dus verhuurd was aan Trui Litjes, die dus daar woonde. En vervolgens moest zij dus het hele pand schoonmaken. Dus dat zijn dus wel dingen die dus nog bewaard zijn gebleven uit die tijd. In juli 1969 kreeg Wansum nog hoog bezoek, letterlijk en figuurlijk. Want er was niemand minder dan minister Luns. Die minister Luns, dat is dus de langstzittende minister die we ooit hebben gehad en nog steeds. Die was eerst dus minister zonder portefeuille en vervolgens dus minister van Buitenlandse Zaken. En na deze tijd werd hij ook nog secretaris-generaal van Dynamo. Die kwam dus hier naartoe en daar was een speciale reden voor. Want minister Luns die kwam hier naar Wansum voor een doop. Niet zomaar een doop, maar de doop van een roos. Rozenkweker Sir Wijnhoven die had een nieuwe roos gekweekt en vervolgens werd hij dus door de minister zelf gedoopt. En dat was natuurlijk wel een prachtig moment voor Wansum natuurlijk. Op 1 juli 1969 komt er een einde aan de functie van gemeentehuis. De gemeente wordt dan opgeheven en dan gaan ze samen dus met de gemeente Meerlo in de nieuwe gemeente Meerlo-Wansum. En de functie van het gemeentehuis is dus weg en krijgt een horecabestemming. Allereerst wordt het dus een Zwitsers restaurant en vervolgens wordt het dus een Chinees specialiteitenrestaurant. En dan wordt het gebouw ook wit geschilderd. En architect Kropholler zal dat niet hebben kunnen waarderen, want hij was dus een aanhanger van het traditionalisme. En vervolgens is dat dus dat hij aanhanger was van de baksteen. En wat dat betreft was dit een handgevormde steen. En hij zal het zeker niet hebben kunnen waarderen. Het gemeentehuis heeft dus niet meer zijn oorspronkelijke functie? Nee, het is geen gemeentehuis meer. Het heeft dus nu een horecabestemming. Maar misschien dat mevrouw Annie Jacobs u nog iets kan vertellen over een gebeurtenis wat dus heeft plaatsgevonden voor het einde van het opheffen van de gemeente Wansum. Annie, welke leuke anekdote kun jij ons nog vertellen? Ja, de samenvoeging met de gemeente Meerlo ging niet vanzelfsprekend. En daardoor was er wel eens een meningsverschil.
En waren er veel mensen die er anders over dachten. En mijn oom dacht er ook anders over. En toen kwam hij met het volgende. Aan alle inwoners van Wansum en Geisteren. Naar aanleiding van een artikel in Kritisch Krijt is er een comité samengesteld om te bevorderen dat de aansluiting bij de gemeente Venray zo spoedig mogelijk wordt gerealiseerd. Vandaag, van 10 tot 12 uur en van 2 tot 6 uur, is er op het gemeentehuis in Wansum gelegenheid om een lijst te tekenen voor de aansluiting bij Venray. Zeg het voort, zeg het voort. En het was heel spannend, want mijn oom die ging in de tuin werken en hij zag de mensen voorbij komen. Maar op een gegeven moment vliegt hij naar binnen en dan zegt hij, deze mensen, dat zijn fellen, dan moet ik uit de voeten, want die hebben een litanie van alle heiligen. Dat wil zeggen, die hebben zoveel krachttermen, die hoef ik niet te horen. Maar op het laatst, bijna na sluitingstijd, kwam er nog één met volle snelheid hier langs. En toen hij terugkwam, kwam hij op een slakkengangetje, want hij was erin getrapt. Het was 1 april, je kunt foppen wie je wil. En zo hebben we ook het geheim van de raadshuizen hier in Wansum boven tafel gebracht. Volgende keer gaan we op zoek naar het geheim van Geisteren. Hopelijk kijkt u dan weer naar de geheimen van.